gonna miss me. Keep your foot still, please. You're gonna be the next Dolly Parton! Filmkring Venray trapt haar 56e seizoen af met de film Wild Rose. De countryzangeres Rosalind Harlan woont in Glasgow, waar ze reeds jarenlang droomt om haar troosteloze omgeving te ontvluchten en het te maken als superster in Nashville. Deze verwezenlijken verloopt echter niet van een leien dakje als je een veroordeelde vrouw bent met enkelband en singlemoeder van 2 kindjes. Ze neemt een baan aan als huishoudhulp bij ene Susanna. Deze hoort het zangtalent waarover Rosalind beschikt en besluit haar te helpen. The country music is 3 chords in the truth. Just get whoever's in there out. Op een aantal zaterdagen in september en oktober organiseert het Museum van de Psychiatrie in samenwerking met het Roy's Gidsengilde een wandeling over het terrein van het voormalige psychiatrische ziekenhuis Sint Anna aan de Noordsingel. Deze wandeling zal in het teken staan van de herdenking van de bevrijding van Venray 75 jaar geleden. Tijdens deze wandeling zal het verhaal verteld worden van het leven op Sint Anna tijdens de oorlogsjaren, de verschrikkingen tijdens de bombardementen, de bevrijding en evacuatie van de patiënten en personeel, de wederopbouw en de terugkeer naar Venray. Op zaterdag 28 september verwelkomt Wim Baltussen het Let's Get Lost duo in zijn muzikale huiskamer. Het rockduo komt uit Nijmegen. Luc Bustjens en Aldo Spadaro brengen gevoelige rock met wat folk en heerlijke gitaarsolo's. Tijdens Koopzondag op 29 september kunt u van 11 tot 5 uur rondsnuffelen in ruim 50 kramen met meer dan 10.000 boeken. De leden van Zangers van Sint Frans, die deze markt organiseren, beheren zelf 14 van deze kramen en verkopen daar de boeken die zij in de loop van het jaar verzameld hebben. In de overige kramen vindt u verkopers uit het hele land, met boeken in allerlei categorieën. Er worden zowel nieuwe als tweedehands boeken aangeboden. Naast de boekenmarkt wordt ook een modeshow en woonevent georganiseerd. Ruim 120 zangers en zangeressen staan op zondag 29 september op de planken van Schouwburg Venray voor een concert met prachtig gearrangeerde popnummers, musical songs en ballads. Venrode Voices treedt die middag op samen met het Castellumkoor uit Alphen aan de Rijn en het Remunch Theaterkoor uit Roermond. Alle 3 de koren staan onder de inspirerende leiding van Max Smeets. Met ingewikkelde arrangementen en loopzuivere klanken zorgen de koren voor prachtige sparkling sounds waar u ongetwijfeld van gaat genieten. Tijdens Beleef Plus Venray presenteren tientallen exposanten hun producten en diensten. Er zijn diverse thema's zoals vakantie, tuin, vrije tijd, wonen, mobiliteit, uitvaart en zorg en welzijn vertegenwoordigd tijdens het tweedaagse evenement dat plaatsvindt in de evenementenhal. Elk thema omvat verschillende deelnemers met eigen specialiteiten. De beurs is zowel op vrijdag 27 als zaterdag 28 september geopend voor bezoekers van 10 tot 5 uur. Er is weer muziek te beluisteren en beleven in het centrum van Venray op zaterdagmiddag 21 september. Op de Grote Markt zal Joekskapel Blues Compagnie Langzuk voor u optreden. Bij mooi weer is het genieten vanaf het terras en anders is het fijn om even een moment te blijven staan luisteren. Op zondag 29 september verwelkomt Literair Café Venray Marente de Moor, Nederlandse schrijfster en columniste. Ze groeit op in Bussum, studeert Slavische taal en letterkunde en vertrekt op haar 19e naar Rusland. Als ze terugkomt in Nederland werkt ze als redacteur voor Elsevier en HP De Tijd. In 2007 verschijnt haar debuutroman De Overtreder. In 2010 De Nederlandse Maagd, waar ze in 2011 de ACO Literatuurprijs voor ontvangt. In 2018 verschijnt Foon, een roman die boeit en waarin ze de recente geschiedenis van Rusland beeldend weet te verbinden met het persoonlijke en fascinerende verhaal van liefde, verval en eenzaamheid.